Oh, Daisy. De roekaas is helemaal mooi. Kleefkruid. Heerlijk. Vond je het eigenlijk echt kleefkruid? Ik vind het leuk. Wat staat met dit? Ik vind het net. Dit zit vol ernaast, hè? Als we hem nou gewoon los in een boxje gooien, dan hebben ze er echt een werkje van. Ja. Oh, de lijn die niet leuk, hè? Oh, lekker. Deze wil ik niet. Is die oren net goed, Daisy? Hier. Dikkie dik. Wanneer komt de Tja. baby? Ja, ik zit steeds al te sjen, maar ze weer een tegelijk uitrekken naar me. Op jouw dagen is het de 20ste. Ja. Hé, hey, Piet. Hoi. Wonder en Oda. Het daagt ik gewoon. Ja, Boefke. Ja, dan maar die plaats. En Kiki. Ja, denk er maar om. Oeh. Goed zo. Daar is uniek. Sally en Rijntje. Ja, Beppe zeg ik steeds. Het is wel mooi, hè? Hier in de zon in het huis.
Bjarne en Spidey. En daar binnen Uniek, Rijntje, Sally en Wonder. En die willen heel graag naar binnen, want het wordt een beetje kouder. Wonder, Sally, Uniek en Rijntje. Uniek en Bjarne. Hey. Wat is er? Nee, Bjarne, stiet ze voor. Verrassing. Spidey en Bjarne. Ik zei juist Tje Mathilde. Ik heb nog nooit zulke grote klaverbladen zien. Echt net normaal. Oh, die is zo lekker. Uniek, Sally, Wonder en Rijntje. Dat is al lekker. Nee, dat gaat goed. Super. Dat is toch
Heb je hem on?